Welkom, lieve mensen. Wat ontzettend fijn dat jullie er weer bij zijn vanavond. We gaan het hebben over biodiversiteit. En de kranten staan vol over de klimaattop en Glasgow. En dat is natuurlijk zeer terecht. Driekwart van de Nederlanders maakt zich ernstige zorgen over klimaat. Dat blijkt uit onderzoek van het CBS. En afgelopen zaterdag gingen meer dan 45.000 mensen alleen al in Nederland de straat op om hun stem te laten horen voor het klimaat. En er waren natuurlijk ook heel veel mensen van de partij Wordt het Dieren bij en onze volksvertegenwoordigers. Maar voor een grote andere crisis met enorme gevolgen voor de planeet is nauwelijks aandacht, zo lijkt het. En dan heb ik het over de biodiversiteitscrisis. Een miljoen soorten worden bedreigd met uitsterven, waarvan vele op zeer korte termijn. En uit onderzoek blijkt dat Nederlanders biodiversiteit wel belangrijk vinden, maar bijna 2/3 van Nederland weet eigenlijk niet waar het begrip biodiversiteit nou precies voor staat. Nou, afgelopen maand vond de biodiversiteitstop van de Verenigde Naties plaats in het Chinese Kunming. En wereldleiders die zijn daar dus gestart met de onderhandelingen die moeten leiden tot het vaststellen van de biodiversiteitsdoelen voor 2030 en een nieuw internationaal biodiversiteitsakkoord. Nou, deze onderhandelingen die worden volgend jaar afgerond, maar voor ons echt het moment om dit zo ontzettend belangrijke onderwerp te bespreken tijdens alweer ons derde online symposium. Nou, de sprekers vandaag zijn professor Dr. Ingrid Visseren en Dr. Nienke Ozinga. En daarover vertel ik dadelijk wat meer. Nu eerst de huishoudelijke mededelingen. Er is geen pauze in dit programma. En het is uiteraard weer mogelijk om je vragen te stellen. En dat kan vanaf nu onder in het scherm bij Q&A. En mijn collega's Monique en Linda die zitten net als vorige keer hiernaast en die doen de moderatie. En technische vragen die blijven bij hen en de rest komt hier op mijn iPad te staan. Dus als je denkt van goh, wat ben je daar nou toch op aan het kijken, dan kijk ik naar de vragen die binnenkomen. Nou, na iedere presentatie is er dus de mogelijkheid vragen te stellen aan de spreker. En ik zou jullie vragen, probeer de vragen kort te houden. Dat werkt het beste. Oké, dan gaan we nu beginnen. Professor Dr. Ingrid Visseren. Ze is hoogleraar milieubeleid en politiek aan de Radboud Universiteit in Nijmegen. En ze doet daar onder andere onderzoek naar de transformatie van mondiaal milieubeleid. En daarbij is ze een van de coördinerende hoofdauteurs, ik moet even goed uitspreken, van het laatste rapport van het IPBES. En dit rapport levert de wetenschappelijke basis voor de VN-biodiversiteitsstop, waar ik het net over had. Ingrid, ik geef heel graag het woord aan jou. Welkom. Dankjewel, Karen. En dankjewel ook voor de uitnodiging. Ik ben hartstikke blij hier te zijn. En ik kijk er ook echt naar uit om met jullie thuis straks ook in discussie te gaan en in gesprek te gaan over dit belangrijke onderwerp. Wat heerlijk, een avond lang over biodiversiteit praten. Beter kan je het niet hebben. Ik wil het vanavond met jullie hebben over de noodzaak tot de transformatie van het biodiversiteitsbeleid. En je ziet dat die noodzaak tot transformatie in toenemende mate ook in die formele onderhandelingen tussen lidstaten van het biodiversiteitsverdrag beginnen te landen. Maar we hebben nog een lange weg te gaan de komende maanden om ervoor te zorgen dat die nieuwe afspraken inderdaad transformatief zullen zijn. Maar voordat we daar naartoe gaan, naar die discussie over wat transformatie is en waarom dat zo belangrijk is, wil ik even terug naar de basis en kijken, wat is biodiversiteit nou eigenlijk? Het begrip biodiversiteit is een wetenschappelijke term, geïntroduceerd door twee biologen, Tom Lovejoy en Edward O. Wilson in de jaren 80. En sinds die jaren 80 is dus beleid ontwikkeld om die biodiversiteit wereldwijd te beschermen. En het biodiversiteitsverdrag van de Verenigde Naties heeft biodiversiteit dan ook gedefinieerd als de variatie binnen soorten, tussen soorten en tussen ecosystemen. En dat verdrag heeft drie belangrijke doelen of pijlers. Ten eerste het behoud van biologische diversiteit, maar daarnaast ook het duurzaam gebruik van die biologische diversiteit en een eerlijke verdeling van de voordelen van het gebruik. En je ziet dus al dat het heel erg snel politiek wordt, want het gaat dus niet alleen maar over natuurbescherming, maar dus ook over hoe we die natuur gebruiken en wie daarvan de winsten plukt.
die top waar net mee gestart is en die volgend jaar wordt afgerond, is enorm belangrijk. Omdat, zoals Karen al zei, in het rapport waar ik aan heb mee mogen schrijven de afgelopen jaren, uit dat rapport is gebleken dat 1 miljoen soorten met uitsterven is bedreigd. En dat betekent dat die dreiging steeds groter wordt en dat die dreiging ook steeds versnelt. Dus daarom is die top zo belangrijk. En we hebben eigenlijk ik ben een sociale wetenschapper, dus we hebben in de sociaal-wetenschappelijke hoofdstukken van dat rapport hebben we ons afgevraagd van hoe kan het nou in hemelsnaam zo zijn dat we na meer dan een halve eeuw internationaal natuurbeleid nog steeds dit soort afgrijzelijke grafieken moeten laten zien dat steeds meer soorten met uitsterven zijn bedreigd. En we zijn in ons gedeelte van het rapport zijn we tot de conclusie gekomen dat we eigenlijk ons natuur- en milieubeleid niet compleet is. We hebben dit raamwerk gebruikt. Ik ga niet het hele raamwerk uitleggen. Maar we focussen ons milieu- en natuurbeleid eigenlijk veel te veel op de fysieke milieuproblemen, de direct drivers in IPES-taal. Dat zijn klimaatverandering, ontbossing, overbevissing, vervuiling. Dingen die je kan ruiken, voelen en zien. Maar we hebben ons veel te weinig bezig gehouden met de indirect drivers, de onderliggende maatschappelijke oorzaken die dan uiteindelijk die fysieke milieuproblemen veroorzaken. Dan moet je denken aan hoe we onze economie hebben georganiseerd, onze wet en regelgeving, maar ook de waarden die ten grondslag liggen aan die indirect drivers. Dus zo zie je dat er een relatie is tussen mens, maatschappij en natuur, waar we eigenlijk maar een gedeelte van ons milieubeleid op hebben gericht. En dat is dus we vragen eigenlijk voor meer aandacht voor die onderliggende maatschappelijke oorzaken in dat rapport. Andere auteurs komen tot een wat andere en aanvullende antwoord op die vraag van hoe kan het nou dat we ondanks die 50 jaar aandacht voor natuurbeleid toch nog met biodiversiteitsverlies te maken hebben. En Kishore en Bernstein, collega's van mij, die zeggen eigenlijk dat het milieu- en natuurbeleid van de afgelopen decennia te weinig milieuprioriteit heeft gegeven. Dat klinkt heel erg raar, maar het is wel waar. Ik ben het met ze eens. Het milieubeleid van de afgelopen decennia is veel te veel gericht geweest op het zoeken naar compromissen en is veel te veel gebaseerd geweest op economische argumenten. Hè, hoeveel is milieubescherming ons waard? Of hoe duur is milieubescherming ten koste van andere kosten die we maken voor andere sociale doelen? En we zijn eigenlijk in de loop van de decennia zijn we de kunst van het prioriteren in het milieubeleid kwijtgeraakt. Zelfs in het biodiversiteitsbeleid schreef ik afgelopen zomer, toen ik mijn boek aan het afschrijven was, wat volgend jaar uitkomt. Zelfs in het biodiversiteitsbeleid zelf is het behoud van biodiversiteit geen prioriteit meer. En dat komt natuurlijk door die drie pijlers van het biodiversiteitsverdrag, waar niet alleen behoud van biodiversiteit centraal staat, maar ook de verdeling van de opbrengsten. Terwijl we decennia geleden in de jaren 70, toen we begonnen met het moderne milieu- en natuurbeleid, wel degelijk konden prioriteren. Waar we beschermde gebieden maakten, waar we zeiden van nou, sommige dingen die zo erg zijn, die doen we gewoon niet meer, die mogen niet meer. Maar we zijn dus die kunst van het prioriteren in de loop van de tijd kwijtgeraakt. Gelukkig hadden we ook een positieve boodschap in het IPES-rapport. En dat was dat we nog steeds kunnen die grote uitsterving, die uitsterven van die 1 miljoen soorten, die kunnen we nog voorkomen. Maar dat kunnen we alleen maar doen als we onze samenleving op een totaal andere manier gaan organiseren. En wij noemen dat in het IPES-rapport transformative change of een transformatieve verandering. En we hebben dat concept ook in het rapport gedefinieerd als een fundamentele systeembrede reorganisatie van niet alleen technologische, maar ook economische en sociale factoren. Ook in termen van paradigma's, doelen en waarden. Dus eigenlijk als u het plaatje van IPES nog herinnert van een paar slides geleden, een transformatie van die onderliggende maatschappelijke oorzaken en waarden, dus die indirect drivers.
Dus eigenlijk moeten we van een samenleving, onze huidige samenleving, waar die in essentie niet duurzaam is, naar een samenleving die in essentie duurzaam is, waar duurzaamheid de norm is en niet de uitzondering, en een prioriteit is en geen onderwerp van compromis. En het goede nieuws is dat alle meer dan 130 lidstaten van IPES deze boodschap van die noodzaak van transformatie hebben onderschreven, waaronder Nederland. Er is de afgelopen tijd veel nagedacht over wat zo'n transformatie nou precies inhoudt en betekent. Verschillende wetenschappers gebruiken daar andere terminologieën voor. Naast transformatieve verandering hebben we het over transformaties, transities, het ijsbergmodel. En ik wil die laatste twee even aan jullie laten zien. Het ijsbergmodel is heel erg tekenend. Hè, die events hier, dat zijn zeg maar de direct drivers uit het IPES-model. Dus echt de daadwerkelijke milieuvervuiling, maar je ziet dat eigenlijk de oorzaken voor die daadwerkelijke zichtbare symptomen dat die onder water zijn. Dus die zien we niet en daar hebben we dus ook te weinig aandacht voor. Dus we moeten eigenlijk met ons milieubeleid gaan duiken eigenlijk het water in om ook echt aan die onderliggende oorzaken te gaan werken. Misschien is het woord transities beter bij jullie bekend. En transities zijn bedoeld, of die analyses van transities zijn bedoeld om van de huidige niet duurzame regime te veranderen of een transitie door te maken naar een duurzaam regime, gestuurd of geïnspireerd door technologische en sociale innovaties die dus worden opgenomen in dat nieuwe regime. En dat alles onder invloed van grote maatschappelijke veranderingen en stabiliteiten, zoals ons economisch systeem en de waarden in onze samenleving. Dus er wordt een hoop nagedacht over de mate waarin we moeten veranderen en ook wat dat daadwerkelijk betekent en ook hoe we daar kunnen komen. Ik heb twee bijdragen aan die discussie die ik graag met jullie wil delen, omdat ik denk dat we daarmee tot de essentie komen van hoe grootschalig en fundamenteel eigenlijk die verandering is die noodzakelijk is om dat uitsterven van die 1 miljoen soorten te voorkomen. Jullie kennen waarschijnlijk allemaal wel dit plaatje van de 17 duurzame ontwikkelingsdoelen van de Verenigde Naties. Dit is eigenlijk de huidige interpretatie van het concept duurzame ontwikkeling waar we allemaal mee werken. Deze doelen hebben een deadline voor 2030 en we zijn halverwege, nou eigenlijk al wat verder op weg. Ze zijn in 2015 afgesproken en we zijn dus al een eind op weg, maar we zijn nog lang niet op weg om al deze doelen te bereiken. En dat komt dus ook doordat we te veel op die fysieke problemen aan het richten zijn en te weinig op de onderliggende oorzaken. Als je nou kijkt naar het concept van duurzame ontwikkeling, dan zie je eigenlijk dat het een heel verouderd concept is. Het is ook een heel antropocentrisch concept. Als je kijkt naar de definitie uit de jaren 80, dan is duurzame ontwikkeling gedefinieerd als een manier van het gebruiken van natuurlijke hulpbronnen op zo'n manier dat toekomstige generaties van mensen ook nog die natuurlijke hulpbronnen kunnen gebruiken. Er komt geen dier of natuur aan te pas eigenlijk aan die definitie van duurzame ontwikkeling. En ook niet in die duurzame ontwikkelingsdoelen zoals we ze hebben omschreven. Er is wel aandacht voor biodiversiteit onder water en op land. Maar het individuele dier is nergens te vinden in die duurzame ontwikkelingsdoelen. Dus het is een heel erg antropocentrische manier om te kijken naar duurzame ontwikkeling. En daarom pleit ik voor een 18e duurzame ontwikkelingsdoel. Hier heb je Maartje de Koe. En zij vertegenwoordigt alle dieren en aandacht voor dierengezondheid, dierenwelzijn en ook dierenrechten. Want het interessante is dat die biodiversiteitsdoelen, die wel integraal onderdeel zijn van de VN-duurzaamheidsdoelen, wel aandacht hebben voor dieren in de zin dat ze onderdeel zijn van soorten. Maar het individuele dier heeft daar geen aandacht. Dus vandaar dat ik eigenlijk de impliciete uitnodiging van de Verenigde Naties om tot een 18e SDG te komen, ze hebben gewoon een icon voor me opengelaten, heb aangenomen om daar aandacht voor het individuele dier te vragen. Dus zo zie je dat die verandering in termen van paradigma's en doelen en waarden, waar ik het over had, als onderdeel van die
verandering, die transformatieve verandering die nodig is om die 100 miljoen, om die 1 miljoen soorten niet te laten uitsterven, dat die zo diepgaand is dat we op een andere manier moeten gaan nadenken over dat centrale begrip van duurzame ontwikkeling. En ook moeten we nadenken over ook de donut economy, die veel van jullie ook zullen kennen, denk ik. Zelfs die moet worden aangepast, omdat ook die erg antropocentrisch en instrumenteel is gebaseerd. Het mooie van de donut economy, geïntroduceerd door Raworth, is dat die kritiek levert op het paradigma van win-win-win. Dat people, planet, profit, alle drie samen kunnen gaan. En dat daar synergieën tussen kunnen ontstaan. En Raworth heeft gezegd van nee, people en planet moeten de manier waarop wij profit maken begrenzen. He, dus je hebt de planetary boundaries die eigenlijk zeggen van nou, we moeten niet buiten de mogelijkheden van onze aarde gaan met onze economie. Maar we moeten tegelijkertijd ook voorzien in de dagelijkse behoeftes van alle mensen op aarde. Een hele mooie stap in de verbetering van het nadenken over duurzame ontwikkeling. Omdat het inderdaad voorbij gaat aan het paradigma van win-win-win. Maar ook Raworth heeft een antropocentrisch perspectief en een instrumenteel perspectief op de natuur en op dieren. En wij pleiten dus in het boek dat volgend jaar uitkomt voor een nieuwe donut. Een ecocentrische, compassievolle en eerlijke donut-economie. Waarin we ook aandacht vragen voor de intrinsieke waarde van de natuur. En ook rekening houden met de belangen en de behoeftes van niet alleen mensen, maar ook niet-menselijke dieren. En zo zie je dus hoe verstrekkend het nadenken of de veranderingen die zijn die nodig zijn om te voorkomen dat die 1 miljoen soorten uitsterven en inderdaad een die transformatie kunnen vormgeven van een in essentie niet duurzame samenleving naar een in essentie duurzame samenleving. Dat was de eerste bijdrage die ik met jullie wilde delen. Het tweede is dat we de laatste jaren veel hebben nagedacht over wat die transformatie nou daadwerkelijk inhoudt. Maar we hebben veel minder nagedacht over hoe je zo'n fundamentele maatschappelijke verandering nou kan sturen. En dan komen we tot de kern van mijn vakgebied. Hoe kan je nou zo'n grootschalige fundamentele verandering sturen? Of belangrijker nog, hoe kan je de noodzakelijke versnelling van die transformatieve verandering sturen? En kan je die überhaupt sturen? En wij zijn in dat boek tot de conclusie gekomen dat die sturing alleen transformatief kan worden als die gericht is op die onderliggende maatschappelijke oorzaken en als die vijf verschillende soorten sturingsmechanismen integreren. Dus vier zijn niet genoeg, drie zijn niet genoeg. Je hebt ze alle vijf nodig voor om sturing transformatief te maken. En die vijf manieren van sturing moeten ook op een hele specifieke manier worden geïmplementeerd. En die vijf soorten sturing zijn integratief. Dus je moet nadenken over de sectoren heen, over landsgrenzen heen, inclusief, adaptief, transdisciplinair en uitgaande van het voorzorgsprincipe. En als je die transformatieve sturingsmechanismen op zo'n manier vormgeeft, gericht op de onderliggende maatschappelijke oorzaken, zie je dat in de loop van de tijd je sturing in toenemende mate in staat zal zijn om die onderliggende maatschappelijke oorzaken aan te pakken. Het mooie van dit concept transformatieve sturing is dat het die verschillende concepten die worden gebruikt om na te denken over die fundamentele maatschappelijke verandering bij elkaar kan brengen. Dus misschien herkent u hier die transities in en je ziet het woord transformatie en hier heb je de drie niveaus van de transities. En dat samenbrengen is nodig, omdat die transities natuurlijk elkaar beïnvloeden. En de manier waarop ze met name in Nederland die transities op dit moment aan het vormgeven zijn, is heel erg sectoraal. We hebben een mobiliteitstransitie, een energietransitie, een voedseltransitie, een eiwittransitie, een transitie naar een proefdiervrije innovatie. En al die transities worden eigenlijk zonder relaties met elkaar
jaar bestuurd. En daarom hebben we veel aandacht besteed aan de relaties tussen, dus die samenhang tussen die verschillende transities. Want daar zit de kans om die transities te versnellen, omdat ze allemaal elkaar beïnvloeden. En als je geen rekening houdt, bijvoorbeeld met de voedseltransitie, als je bezig bent met de energietransitie, dan zou je kunnen zien dat je, terwijl je goed bezig bent met de energietransitie, wellicht negatieve impacts kan hebben op de biodiversiteit of vice versa. Dus ze zijn gerelateerd aan elkaar en zo wordt het dus vaak niet gezien. Wat een groot probleem is voor die versnelling, die noodzakelijke versnelling naar een duurzame samenleving. Daarnaast is er meer aandacht nodig voor dat landschapsniveau van transities, wat we transformatie hebben genoemd. Dus dat is waar we werken aan die verandering van waarde, aan die verandering van die economische mondiale stelsels zoals globalisering. En die komen niet uit je. Als je op één transitie richt met al je sturingsmechanismen, dan kom je helemaal niet bij die algemene transformatie terecht. Dus we hebben zowel aandacht nodig voor het landschap als die transities zelf en de relaties daartussen, als we die noodzakelijke transformatie naar een duurzame samenleving willen versnellen. En natuurlijk is die aandacht voor dat landschapsniveau van fundamenteel belang, omdat al die transities natuurlijk onderdeel zijn van die grotere maatschappelijke transformatie naar een duurzame samenleving. Dus als je ze niet in relatie ziet tot die grotere maatschappelijke veranderingen, dan kom je nooit bij die versnelling. Dus eigenlijk maakt transformatieve sturing en het nadenken over hoe je zo'n groot maatschappelijk verandering nou kan vormgeven, die transformatieve sturing maakt fundamentele verandering mogelijk door slim na te denken over wat voor pakketten van maatregelen en wat voor verschillende soorten initiatieven je nodig hebt om overal ruis te veroorzaken en overal verandering, positieve verandering te veroorzaken. Zowel gericht op die niches, op die innovatiekracht, zowel op de verandering van de regimes als op landschapsniveau. En die pakketten van maatregelen en die verschillende initiatieven, die kunnen dus samen de belangrijkste onderliggende oorzaken van milieuproblemen en biodiversiteitsverlies aanpakken. En wat we nodig hebben volgens mij is een informeel netwerk van organisaties en individuen. Een soort coalition of the willing. Die samen dit doordenken en nadenken vooral over de relaties tussen die transities en de relaties tussen die transities en die grote maatschappelijke veranderingen. En nadenken over welke initiatieven en maatregelen nodig zijn op een bepaald moment om die versnelling van die fundamentele maatschappelijke verandering te bewerkstelligen. En dat kunnen we samen door mensen die hetzelfde doel voor ogen hebben, hopelijk het 18e SDG integreren in de 17 bestaande. Het nadenken over wat voor veranderingen in waarde we nodig hebben in de samenleving om tot die echte duurzame samenleving te komen. En die mensen en acteuren kunnen mensen uit de overheid zijn, politici, uit het bedrijfsleven, uit kennisinstituten, uit maatschappelijke organisaties, die samen reflectief nadenken over wat er op hoe we die transformatie op de beste manier vorm kunnen geven. Dat is de uitdaging van de komende tijd. We hebben nog een aantal maanden de tijd om dit soort denken. Want het mooie, wat me het meeste zorgen baart over de onderhandelingen in Kunming, is dat er wel gepraat wordt over transformaties en over transformatieve verandering, maar dat er te weinig wordt nagedacht over hoe je die transformatieve verandering kan sturen. En we hebben dus nog een aantal maanden de tijd om dit soort denken over reflectief, adaptief, integraal sturing van die grote maatschappelijke opgaven, om dat in die onderhandelingen te integreren. En dat is hard nodig. Dus dank. Als u lekker achteroverleunend op de bank had gehoopt op een praatje over mooie dieren en mooie natuur, dan hoop ik dat ik u niet te veel heb teleurgesteld. Maar dit is een noodzakelijk verhaal om die mooie natuur en die mooie dieren te beschermen. We moeten dus juist
eigenlijk minder hebben over natuurbescherming. Dat is misschien raar om te zeggen. We moeten de natuur beschermen. En dat moeten we beter doen en meer. Maar als we alleen ons richten op die natuurbescherming en ons niet richten ook op die onderliggende maatschappelijke oorzaken, dan komen we er dus dit keer ook weer niet met die afspraken in Kunming. Dus eigenlijk wat we moeten doen is het natuurbeleid de natuur uithalen en de maatschappij in. Want dat is waar de sleutel ligt tot de versnelling van de transformatie naar een echt duurzame samenleving. Dank je wel. Inge, dank je wel. Ik zie de vraag hier binnenstromen, dus ik ben heel blij dat je hier bij mij aan tafel komt zitten. Want, wat een verhaal. Ja. Het is niet niks, het is echt gewoon heel veel. En het is ook wel heftig eigenlijk. Het is een heftig verhaal. Ik zit even te denken wat de eerste vraag is die ik het liefst zou willen stellen. Je hebt er al iets over gezegd. Hè? Transformatieve verandering is dus heel erg belangrijk. Het is aan de orde gekomen op de biodiversiteitstop, maar dus eigenlijk niet zoals jij hem bedoeld hebt. Klopt dat? Gedeeltelijk wel en gedeeltelijk niet. Dus ik ben heel erg blij dat het debat aan het veranderen is. Je ziet dus dat de discussie over transformaties, transities, transformatieve verandering, zie je echt landen in die onderhandelingen. Niet alleen in Kunming, maar ook in de Nederlandse discussies over duurzaamheid, inclusief biodiversiteit. Maar eigenlijk stopt het debat bij... maar er is geen politieke wil. Dat is meestal waar het debat stopt. Of het is te duur. Terwijl daar eigenlijk het denken zou moeten starten. En daarom zijn we ook aan het nadenken over die transformatieve sturing. Hoe krijg je overheden en bedrijven nou zover om daadwerkelijk die instrumenten en die maatregelen te nemen die we eigenlijk wel weten dat ze noodzakelijk zijn. Kijk, we weten min of meer wat het probleem is. We weten, natuurlijk moet er altijd meer onderzoek worden gedaan om nog beter te begrijpen hoeveel soorten er zijn, welke precies hoe zijn bedreigd, et cetera, et cetera. Die wetenschap moet doorgaan. Maar we weten more or less wat het probleem is. We weten more or less wat voor instrumenten en activiteiten er nodig zijn om die uitsterven van 1 miljoen soorten te voorkomen. Alleen, we doen het niet. Dus de vraag is, hoe krijgen we overheden, degene die er verantwoordelijk voor zijn, zover om die maatregelen te nemen? En mijn antwoord is transformatieve sturing. Door op verschillende plekken in de samenleving verandering teweeg te brengen. Met z'n allen naar Amsterdam te gaan om te laten zien dat er draagvlak is voor verstrekkende maatregelen. Je bedoelt zodat de straat op gaan, wat mensen nu gedaan hebben. Ja, precies. Ja. Ja. Maar ook initiatieven van boeren die gewoon beginnen met regeneratieve boeren. Ook maatschappelijke organisaties die werken aan oplossingen. En ook bedrijven die werken aan oplossingen. Dus je hebt momentum nodig vanuit verschillende hoeken en gaten van de samenleving om overheden en bedrijven te laten zien dat we er klaar voor zijn. Er is dus enorm momentum. Het enige probleem is dat ik vind dat we ons nog te weinig strategisch bezighouden met die maatschappijverandering. En dat doen we gedeeltelijk wel, maar volgens mij kunnen we het nog slimmer. Hey, en het kwam net ook al even aan de orde en ik krijg er ook een vraag over. Kan jij verklaren waarom er zo weinig aandacht eigenlijk is voor die biodiversiteitstop? Want in de media zie je het nauwelijks terug. Terwijl die klimaattop, die heeft alle kranten, en daar ben ik heel blij mee, beheerst. Maar die biodiversiteitstop helemaal niet. Ja. Ja, als biodiversiteitsfreak erger ik me daar al decennia aan. Ja. Aan de ene kant ben ik heel erg blij dat... Want het is al decennia zo, helaas. Aan de ene kant ben ik heel erg blij dat klimaat een mainstream politiek onderwerp is geworden. Daar hebben we ook heel lang voor moeten knokken. Eer dat je regeringsleiders kon verleiden om naar een klimaattop te gaan. Dat heeft lang geduurd. Want beide verdragen bestaan dus al sinds 1992. Zijn ook geboren op dezelfde top. Maar biodiversiteit is op een of andere manier altijd het ondergeschoven kindje gebleven ten opzichte van klimaat. Ik heb daar geen verklaring voor. En het zou ook niet zo moeten zijn, omdat het net zulke belangrijke
mondiale en ook lokale problemen zijn. Ja, en dat hangt natuurlijk ook samen. Ja. Even kijken. Het is een mondiaal verhaal. Maar hoe transformatief zijn we eigenlijk in Nederland? Ja, dat, het antwoord dat ik daarop geef ligt aan mijn buik. Oh. Nou ja, is het glas half vol of half leeg? Het debat ook in Nederland is aan het veranderen. We hebben het hier ook over fundamentele maatschappelijke verandering. Je ziet het nog niet in daden van de overheid of in daden van het grote bedrijfsleven. Aan de andere kant zie je, wat ik net al zei, enorm veel momentum onder nieuwe bedrijven en bedrijven die echt op een duurzame manier willen produceren. En ook onder burgers en onder maatschappelijke organisaties. Dus je ziet het debat veranderen. Dus iedereen begrijpt dat die maatschappelijke verandering noodzakelijk is om alle duurzaamheidsproblemen op te lossen. Aan de andere kant zie je het nog niet genoeg terug in daden. We hebben het over een natuur-inclusieve samenleving. Er wordt allerlei beleid gemaakt om ook inderdaad aandacht te hebben voor natuur. En het tegengaan van vervuiling in natuurgebieden door wat we buiten natuurgebieden doen. Dus je ziet wel dat dat natuurbeleid ook de natuurgebieden uitgaat en de maatschappij in, zoals ik net zei. Er is veel aandacht voor natuurvriendelijk boeren, natuurvriendelijk bouwen. Maar het zijn vaak nog plannen en nog te weinig actie. En nou doe ik geen recht aan die bedrijven die inderdaad al gewoon aan de slag zijn. Maar het is echt nog een minderheid. Oké, want dat is wel een van de vragen hier ook. Kun je een voorbeeld geven van een succesvolle toepassing van sturing op transformatie? Je benoemt heel kort wel wat, maar zegt dan tegelijkertijd eigenlijk ook van het is nog niet genoeg. Nee. Is er een succesvol voorbeeld te noemen? Misschien de klimaatmars of de klimaatdiscussie van de afgelopen weken. Je ziet dat. Misschien die klimaatdiscussies van de afgelopen weken. Je ziet dus dat de druk vanuit de samenleving eigenlijk de mensen in Glasgow geen andere mogelijkheid biedt dan te komen tot verstrekkende maatregelen. En dat is de enige manier. En je ziet dus eigenlijk dat het momentum vanuit alle hoeken en gaten van de samenleving komt. En dat is precies wat we nodig hebben. Dus burgers, bedrijfsleven, maatschappelijke organisaties, lokale overheden. Iedereen die zich betrokken voelt bij deze onderwerpen kan op zijn of haar manier bijdragen aan die transformatieve sturing. Alleen, wat ik zei, we kunnen het nog strategischer doen om heel slim na te denken over, en dat kan je per onderwerp doen of per regio, dus heel slim na te denken over wat hebben we op dit moment in die transformatie nu aan initiatieven nodig om degene die er verantwoordelijk voor zijn te kietelen om de juiste besluiten te nemen. Of wat hebben we nodig? Zit er nou voor het Nederlandse landbouwstelsel? Zit nou die Europese landbouwwetgeving in de weg? Of kunnen we binnen die randvoorwaarden in Nederland ook heel veel doen? Dus die analyses over wat nou echt op welk moment nodig is, kunnen we denk ik als beweging nog slimmer doen. Ja, oké, nou dat begrijp ik. Ja, er komen heel veel vragen binnen, maar ik kan ze niet allemaal behandelen. Maar deze vind ik ook wel interessant. Hoe wordt jouw verhaal ontvangen door collega-wetenschappers? Ik heb dit geschreven natuurlijk samen met collega-wetenschappers. Het boek wat we hebben geschreven, dat is met allemaal sociale wetenschappers die zich bezighouden en betrokken zijn bij die sturingsvraagstukken op het gebied van biodiversiteit. Dat IPES Global Assessment hebben we met ongeveer 200 wetenschappers geschreven, van ecologen tot antropologen. En je ziet dat in de wetenschap dat debat dus ook aan het veranderen is van
van die aandacht vragen of bestuderen van die specifieke fysieke milieuproblemen naar die meer maatschappelijke vraagstukken. En je ziet ook dat veel ecologen eigenlijk bij ons sociale wetenschappers aankloppen van help, help, help. De soort die ik al decennia lang onderzoek is met uitsterven bedreigd en ik kan er niks aan doen. We moeten iets met die... Het is echt een sociaal-maatschappelijk vraagstuk, die milieuproblemen. En we hebben voldoende... Om actie te ondernemen hebben we voldoende kennis over die milieuproblemen zelf. Maar we zijn pas aan het begin om te begrijpen wat die sturing van zo'n grote fundamentele maatschappelijke verandering, wat dat inhoudt. We hebben het ook nog nooit gedaan, hè? We zijn nog nooit veranderd van een niet duurzame samenleving naar een duurzame samenleving. Dus het is één groot, noodzakelijk, maar het is één groot maatschappelijk experiment. Ja, oké. Hey, en nou vraagt iemand, hoe heet dat boek? Het heeft een hele originele titel. Het heet Transforming Biodiversity Governance. Oké, en het komt volgend jaar uit. Volgend jaar ja. Komt het uit. Oké. Nou, de vragen blijven binnenkomen, maar we bewaren ze even. Want straks dan is er nog meer tijd om Ingrid te bevragen over haar presentatie. Maar we gaan nu eerst door naar dokter Nienke Ozinga. En wat ik heel erg interessant vind aan haar verhaal is dat als het om biodiversiteit gaat, dan hoor je heel vaak over dieren, planten op het land. Maar hoe zit dat eigenlijk als het gaat over biodiversiteit onder water, in de oceanen? Nou, Nienke is gespecialiseerd in de bescherming van zeezoogdieren en het voorkomen van menselijke verstoringen van hun leefomgeving. En eigenlijk bezorgdheid over die zeezoogdierenpopulaties, dat is altijd het drijfveer voor haar onderzoek geweest. En bij Stichting Rugvin coördineert ze het monitoringsprogramma voor zowel bruinvissen als dolfijnen in de Noordzee. En daarbij heeft ze zich gespecialiseerd in natuureducatie. Nienke, van harte welkom. Ja, dankjewel Karin. En fijn dat ik hier vandaag mag spreken over marine biodiversiteit. Marine biodiversiteit is een onderwerp waar we nog relatief weinig van af weten. Als je het vergelijkt met de kennis die we al hebben over soorten op het land. Toch is het heel erg dringend om snel die marine biodiversiteit beter te gaan beschermen. Nou, voordat ik start, eerst een korte introductie over onze stichting, Stichting Rugvin. Sinds 15 jaar doen wij onderzoek naar bruinvissen op de Noordzee en bruinvissen in de Oosterschelde. De resultaten van ons onderzoek koppelen we aan voorlichting en educatie. En daarnaast lobbyen wij voor een betere bescherming van bruinvissen, dolfijnen en walvissen in Nederlands water, maar ook in Europa en internationaal. Ik zei het net al, marine biodiversiteit, we weten er relatief weinig vanaf. Er worden dus ook nog volop nieuwe soorten ontdekt, ook nieuwe soorten walvissen. Dit zijn publicaties van dit jaar. De bovenste is een publicatie over een nieuwe soort walvis die ontdekt is, de rijstwalvis. En dit is een publicatie over een nieuwe soort rivierdolfijn. Of eigenlijk is het één soort rivierdolfijn die uit twee soorten bleek te bestaan. En tijdens het maken van mijn presentatie werd er alweer een nieuwe soort ontdekt. Ditmaal een spitsnuitdolfijn in Antarctica. Ik zal vandaag vooral spreken over bruinvissen, dolfijnen en walvissen. Maar als het gaat om het ontdekken van marine biodiversiteit, als we het hebben over vissen en ander leven in zee, daar valt nog veel meer te ontdekken. Dit zijn ze, de 92 soorten walvisachtigen, ook wel cetacea genoemd, ter wereld. Het zijn de baleinwalvissen. Het zijn ook de tandwalvissen en de dolfijnen en de bruinvissen. En dit is de bruinvis. De bruinvis is de meest talrijke walvisachtige in de Noordzee. Daarnaast zien we vrij regelmatig witsnuitdolfijnen, soms andere soorten dolfijnen en incidenteel een walvis. Een paar weken geleden zwom er nog een bult terug. Dat is hem voor de kust van Noord-Holland. Terwijl we nog soorten aan het ontdekken zijn, bouwt ook de wetenschappelijke kennis op over de beschermingsstatus van deze dieren. De YUCN registreert de beschermingsstatus van alle dieren ter wereld. En een kwart van deze soorten heeft de status bedreigd. Dus het is erg dringend om ze beter te gaan beschermen. De allergrootste bedreiging voor walvisachtigen
is toch de walvisjacht. Door de industriële walvisjacht is het aantal walvissen in zee is met 2/3 afgenomen. En sommige onderzoekers denken zelfs wel met 90% afgenomen. Nou, als we dan kijken naar biomassa, het kilo's dier, dan is walvisjacht de grootste verwijderaar van biomassa in de geschiedenis van mensen. Nou, en voor wie thuis dan denkt van fijn, dat is voorbij of dat is iets van Japan ver weg. Nou, niets is minder waar. De afgelopen 10 jaar zijn er nog meer dan 50.000 walvissen, dolfijnen en bruinvissen gedood in Europa. Door landen als Groenland, IJsland, Noorwegen en de Faroe-eilanden. Er zijn meer bedreigingen van walvissen en ik ga ze allemaal bespreken. Maar dit is eigenlijk de bedreiging die we het gemakkelijkst op zouden moeten kunnen lossen. Want het enige wat hiervoor nodig is, is politieke wil van deze landen om walvisjacht te gaan verbieden. Een andere grote bedreiging voor walvisachtigen is visserij. 1/3 van de wereldwijde visbestanden wordt zo intensief bevist dat er sprake is van overbevissing. En dit is niet zomaar een getal, dit is echt een getal uit een dik rapport van de Food and Agricultural Organization. Iedereen begrijpt natuurlijk dat als er minder vis in zee is, er ook minder walvisachtigen kunnen leven. Een ander groot probleem van visserij is de bijvangst. Naar schatting sterven er jaarlijks tenminste 300.000 walvisachtigen als bijvangst in vissersnetten. Dit is iets wat in alle zeeën van de wereld voorkomt. Maar zeker ook hier voor de Nederlandse kust. Dit is een bruinvis in Scheveningen. Die zit vast in een staand net. Het dier leefde nog te tijden van deze foto. Maar helaas heeft het dier het niet overleefd. En dat is ook wat er gebeurt met bruinvissen en dolfijnen die in een net verstrikt raken. Ze kunnen er niet uitkomen. En ze sterven echt een afschuwelijke verdrinkingsdood in die netten. Het is anders voor grote walvissen. Grote walvissen zijn sterker en kunnen zich wel vaak bevrijden uit een net. Alleen dat vissersnet of vistuig, vislijn zit daar vaak nog verstrikt om het dier. En dat veroorzaakt wonden. Het snijdt in de speklaag. Het is echt voor individuele dieren is dit echt afschuwelijk. Ze zitten voor lange tijd in een visnet, hebben daar veel pijn van en heel veel stress. Naast een dierenwelzijnsprobleem is dit ook echt een probleem voor het voortbestaan van de populaties. Het is ook echt een natuurbeschermingsprobleem. En dat wil ik graag laten zien aan de hand van dit voorbeeld van de Noordkaper. De Noordkaper is de walvissoort, de grote walvissoort die het meest bedreigd is. Ze zijn net weer geteld. Er zijn nog maar 336 dieren in leven. Van die 336 dieren heeft 85% in een vissersnet gezeten. Dus ze hebben littekens van de vissersnet. Ze hebben wonden van de vissersnet. Of ze hadden op het moment van het onderzoek nog echt een net om zich heen. Verstrikking in visnetten is ook een belangrijke doodsoorzaak bij deze bedreigde soort. Nou, het heeft ook echt effect op de gezondheid van de dieren van deze populatie. En dat laat dit geweldige onderzoek van Stuart en collega's zien. Ze hebben foto's gemaakt van noordkapers met drones. En ze hebben deze dieren ze hebben gemeten hoe lang de dieren zijn en dit vergeleken met oude metingen. En wat blijkt nu? Deze walvissen worden op dit moment gemiddeld 1 meter korter dan ze eigenlijk hadden moeten zijn. En dat laten ze ook zien in deze afbeeldingen met stippenlijntjes. Deze walvis had eigenlijk zo groot moeten zijn. Nou, en een walvis in een slechte, of eigenlijk alle dieren in een slechte voedingsconditie, die doen het niet goed. Als het gaat om voortplanting, als het gaat om het maken van genoeg melk voor het grootbrengen van de jongen. Het schokkende aan het verhaal van de Noordkapers is dat ze verstrikt raken in vistuig wat gebruikt wordt voor kreeftenvisserij. Dus voor de kust van Noord-Amerika. En een gedeelte van deze visserij heeft een MSC-keurmerk. Dus een keurmerk voor verantwoorde vis.
En ik wou ook in eerste instantie in mijn presentatie innovaties laten zien. Nieuwe technieken die ontwikkeld worden om de kans op verstrikking te verkleinen. Maar ik denk dat het niet genoeg is. Als we echt iets willen doen om het lijden van deze dieren te voorkomen en om in het algemeen marine biodiversiteit te laten herstellen, dan moeten we gewoon stoppen met vis vangen. Moeten we stoppen met vis eten. Naast walvisjacht en naast visserij is ook scheepvaart een bedreiging van walvissen. Het aantal schepen op zee is enorm toegenomen de laatste tientallen jaren. Maar belangrijker nog, de snelheid waarmee schepen varen is toegenomen. En daarmee de kans dat een walvis botst met een schip. Walvissen zijn dan ook een groot deel van hun tijd kwijt met het vermijden van schepen. En dat is heel mooi te zien op deze animaties van Chileense onderzoekers. Ze hebben een blauwe vinvis een week lang een zender op gedaan. Je kunt hem hier volgen. En de rode routes zijn de scheepvaartbewegingen. Dus dit is hoe een walvis gedurende een week zwemt. Nou, en jullie kunnen zien dat die walvis eigenlijk voortdurend bezig is met het mijden van al deze schepen. Een ander probleem van scheepvaart is de herrie. Schepen produceren heel veel geluid onder water, waardoor het voor walvissen moeilijker is om met elkaar te communiceren. Ik wil ook graag wat hoopvols vertellen. En dat is toch deze boodschap ook weer van dezelfde Chileense onderzoekers. Zij hebben een nieuwe innovatie ontwikkeld. Dat zijn boeien in zee die het geluid van walvissen oppikken. Ze communiceren dat met satelliet en met het land weer richting de schepen. Zodat de schepen die in dit gebied varen een overzicht krijgen van waar de walvissen zitten. En dan kunnen die schepen maatregelen nemen, zoals langzamer gaan varen. En langzamer varen is een hele simpele, effectieve maatregel om te voorkomen dat een schip met een walvis botst. Op dit moment draait dit al in Chili. En deze groep heeft ook de ambitie om dit uit te breiden naar andere kustgebieden waar walvissen voorkomen en waar veel scheepvaart is. Dus dit is een mooie innovatie, maar eigenlijk is er meer nodig. Eigenlijk hebben we beschermde gebieden nodig. Op dit moment is nog maar 3% van de oceanen is beschermd. Nou, en dit zullen we echt moeten uitbreiden naar een veel hoger percentage. Vervuiling is ook een probleem van walvisachtigen. Vervuiling, ik heb het dan over chemische vervuiling, gaat vanaf het land richting zee en bouwt in zee op in de voedselketen. En elke hogere laag in de voedselketen, daar is de gehalte aan vervuiling is hoger. Vervuiling is niet zozeer een probleem voor de grote walvissen, want die fourageren op kril, vrij laag in de voedselketen. Vervuiling is een heel groot probleem voor tandwalvissen die hoog in de voedselketen fourageren. En op de allerhoogste plek in de marine voedselketen staat de orka. En dat komt omdat orka's naast vis, sommige orka's eten vis, andere eten zoogdieren. En deze orka's die zoogdieren eten, die hebben enorm hoge gehaltes aan vervuiling. En dan heb ik het met name over PCB's. PCB's beïnvloeden de voortplanting van de dieren en beïnvloeden ook de overlevingskans van de jonge dieren. Orca-onderzoekers hebben aangetoond dat inderdaad de hoogste gehalte aan vervuiling worden gevonden in de geïndustrialiseerde delen van de wereld, waaronder Europa. En inderdaad in de orka's die op zoogdieren eten. Die gehalten zijn zo hoog dat onderzoekers verwachten dat het voortbestaan van de helft van de orka-populaties in de wereld ook echt in gevaar is. Het moeilijke aan vervuiling is dat we er vrij weinig aan kunnen doen. Het zijn stoffen die in het milieu aanwezig zijn en die niet of nauwelijks afbreken. Wat we wel kunnen doen is de gebieden waarin deze dieren leven beter beschermen. Zodat er in ieder geval genoeg vis voor ze is. En zodat er in ieder geval genoeg rust is voor
de moeders en ook de jonge dieren. Ja, klimaatverandering beïnvloedt zo langzamerhand al het leven op aarde. Ik noem vandaag één voorbeeld en dat is de witsnuitdolfijn. Omdat we hem zelf ook veel zien in de Noordzee. De witsnuitdolfijn is echt een koudwatersoort. En de Nederlandse Noordzee is de zuidelijke grens van de verspreiding. Onderzoekers voorspellen dat met het warmer worden van Europees water deze soort noordwaarts zal gaan trekken. Dat betekent voor deze soort dat hij een groot gedeelte van zijn Europese verspreiding gaat kwijtraken. En dat betekent voor ons dat we hem waarschijnlijk minder vaak gaan zien voor de Nederlandse kust. Het interessante voor als we het hebben over klimaat en wat we eraan kunnen doen, is dat walvissen zelf een sleutelrol spelen als het gaat om het tegengaan van klimaatverandering. En dat doen ze door hun poep. Walvispoep is enorm belangrijk. Want walvispoep bevat hele belangrijke nutriënten. Dat zijn voedingsstoffen. En ik heb het dan over stikstof, over ijzer en over fosfor. In grote delen van de oceanen is er gebrek aan deze nutriënten. Maar deze nutriënten zijn nodig voor fytoplankton. Fytoplankton is plantaardig plankton wat leeft in het bovenste deel van de oceaan. En fytoplankton is de grootste omzetter van CO2 naar zuurstof ter wereld. Meer dan de helft van de zuurstof ter wereld komt uit de oceaan van deze fytoplankton. En de walvis is als het ware een bemester voor de groei van deze fytoplankton. En heeft zo een grote impact op, een positieve impact op het klimaat. Walvissen doen dat op een aantal manieren. Ten eerste wat ze noemen de walvispomp. Walvissen forageren diep in de zee, sommige soorten doen dat, waar ze ook eten. En vervolgens zwemmen ze naar boven en de ontlasting komt vrij aan het wateroppervlak. En die ontlasting bevat dus die nutriënten die zo essentieel zijn voor de groei van fytoplankton. Daarnaast door echt de zwembeweging brengen ze ook een soort stroom van nutriënten naar het wateroppervlak aan de gang. Tweede, wat walvissen doen, is dat ze migreren van bepaalde delen van de oceaan naar andere delen. Zo brengen walvissen heel veel stikstof naar het gebied rond de evenaar, waar de walvissen sommige soorten hun jongen krijgen. En in dit gebied is er gebrek aan stikstof. Dus wat je ziet, als de walvissen in dit gebied komen, gaat de fytoplankton groeien. En dit is uiteindelijk belangrijk voor het klimaat. Ten derde, een walvis is natuurlijk enorm groot. Een walvis kan gedurende zijn leven 33 ton CO2 opslaan in zijn lichaam. Dat is echt een enorme hoeveelheid. Als die walvis doodgaat, dan zinkt hij naar de bodem. En hij neemt al dat koolstof met zich mee. En zodra een dode walvis op de bodem ligt, dat skelet dat blijft er honderden, misschien wel duizenden jaren liggen. Dus het is een hele goede manier van opslag van koolstof. Walvissen spelen echt deze sleutelrol, omdat zij die migratie hebben verticaal in de zee en horizontaal door oceanen. Maar natuurlijk is alle biodiversiteit belangrijk. Ook vis is belangrijk en otters zijn belangrijk en dolfijnen zijn belangrijk. Op dit moment vangt de oceaan een derde van de door mensen geproduceerde CO2 in. En om die oceaan nog gezonder te krijgen, om hem die functie beter te laten vervullen, is het belangrijk dat we een robuust ecosysteem hebben waarin er soortenrijkdom is en waarin ook populaties in grote aantallen voorkomen. Nou, als we dan nog even weer terug naar de walvis. Op dit moment leven er 1,3 miljoen grote walvissen in de oceaan. Als we die beter gaan beschermen en weer teruggaan richting de 4 à 5 miljoen die er zomaar voor de walvisvangst, dan heeft het een enorme positieve invloed op de productiviteit in de oceaan, in de groei van de fytoplankton en het omzetten van CO2 naar zuurstof. Wij als Stichting Rugvin vinden deze boodschap zo belangrijk dat we zijn begonnen met een campagne als Whale Poo Ambassadors.
En we hebben net een aantal weken geleden een website gelanceerd. De Whirlpool Simulation. Waarbij je zelf als bezoeker menselijke invloed kunt weghalen. En je ziet dan in deze simulatie wat de uitwerking is op het aantal walvissen. Het aantal vis. Je ziet het hier al, de phytoplankton groeit. En uiteindelijk borrelt er dan meer zuurstof richting de atmosfeer. Dus ik zou zeker aanraden straks een kijkje te gaan nemen. Ja, en dan tot slot nog deze take-home message. Elke tweede ademteug die wij als mensen op aarde nemen, komt van zuurstof geproduceerd op zee. Dus laten we er alles aan doen om de zeeën en oceanen en ook de dieren die erin leven beter te gaan beschermen. Meer informatie over ons werk is te vinden op rugvin.nl. We zijn ook te volgen. Ook onze Whirlpool-campagne kun je volgen via social media. Dank je wel. Ja, Nienke, dank je wel voor dit waanzinnige verhaal. En terwijl jij hier komt zitten, kijken wij naar een filmpje wat niet meer in jouw presentatie paste. Maar hoe bijzonder dat wij gewoon bruinvissen in Nederland hebben. Als je dit ziet, dit is toch waanzinnig. En even meteen de eerste vraag, waar kan je deze dieren zien? Want dit is vanaf de kust gemaakt, hè? Dit is vanaf de Oosterschelde gemaakt door mijn collega Ernst Schrijven. Gewoon op een bootje op de Oosterschelde. Jullie zien straks ook dat het de Oosterschelde is, want de Plompe Toren komt zo in beeld. Maar de Oosterschelde is dus een hele goede plek om bruinvissen. Ja, daar is hij al, de Plompe Toren. Ja, de Oosterschelde is een hele goede plek om bruinvissen te gaan bekijken, omdat het daar meestal net even wat stiller is qua wind in vergelijking met de Noordzee. Maar ook langs de Noordzee zijn goede plekken om bruinvissen te zien. Ze staan allemaal op onze website, de hotspot. Fantastisch. En Zierikzee is echt een hele goede plek, want dan kun je bruinvissen zien en ook luisteren. En ook echt vanaf de kust, hè? Niet alleen maar in een bootje. Vanaf de kust. Je kunt ze zien en horen bij Studio Bruinvis. Ja, fantastisch. Ja, dat is toch wel heel bijzonder. Nou, hier ook weer de vragen stromen binnen. En een van de eerste vragen is toevallig, waar kun je bruinvissen zien in Nederland? Nou, die hebben we net beantwoord. Even kijken. Vind je dat er voldoende aandacht is voor de bescherming van oceanen? Nee, ik vind dat het echt nog veel meer aandacht nodig heeft. We zitten nog echt in die fase van het ontdekken van nieuwe soorten. Maar we moeten eigenlijk al schakelen naar de volgende versnelling. En dat is ze beter gaan beschermen. Ja, want jij zei 3%. Ik vind dat echt zo weinig. Ja, ja. 3%, dat is helemaal niks. Ja. Er is door een aantal landen op de biodiversiteitstop wel het doel gesteld om in 2030 30% van land, maar ook van de oceaan, te gaan beschermen. En dit soort drastische beschermingsmaatregelen zijn gewoon echt nodig om deze dieren te beschermen. Ja. Ja. En mag ik zeggen dat ik dat nog niet drastisch genoeg vind? 2030 klinkt heel ver weg en ja. Dan 30%. En 50% in 2050. Oké. Okay. Ja. Even kijken hoor. En dan, je had het volgens mij al een beetje gezegd, maar toch, wat is het belangrijkste dat wij burgers kunnen doen om de oceanen en alles wat erin leeft beter te beschermen? Nou, actie voeren tegen walvisvaart. Stoppen met het eten van vis. En ik denk dat wij als natuurbeschermingsorganisaties echt moeten gaan lobbyen voor beschermde gebieden op zee en in de oceaan. Dus ook echt druk uitoefenen. Want daar kwam ook een vraag over binnen, dat er nog steeds landen zijn die dus walvissen en dolfijnen vangen. Ja. En dat is niet alleen, zeggen ze dan, vanuit wetenschappelijk onderzoek, maar ook vanuit een soort van cultuur, toch? Ja, ja, klopt. Ja. En er is natuurlijk het dierbeschermingsargument om het niet te doen. Er is het natuurbeschermingsargument om de populaties te houden. Maar er is nu ook een argument voor het klimaat. Omdat walvissen zo goed zijn voor het klimaat. Oké. Even kijken hoor. Wat doen windmolens op zee voor zeezoogdieren en andere marine biodiversiteit? Dat is een vraag. Ja, dat is een hele, hele goede vraag. Het is ook een hele spannende vraag. Want we weten daar nog relatief weinig van. En ondertussen wordt de hele Noordzee, op dit moment komen heel veel nieuwe windmolenparken, die ook echt heel hard nodig zijn voor de energietransitie. Windmolenparken, we weten daarvan dat ze in ieder geval op korte termijn een negatief effect hebben op bruinvissen. We zien dat ook zelf in onze data terug. De jaren dat er windmolenparken werden gebouwd, zagen we op die plek minder bruinvissen.
Echter op een lange termijn zou het best een heel positief effect kunnen hebben, omdat namelijk in die windmolenparkgebieden de visserij geweerd wordt. En daar een veel natuurlijker ecosysteem ontstaat, met ook meer vis voor bruinvis. Oké, maar dat komt ook een beetje wat jij net zei, dat het met elkaar kan botsen. Ja. Ja, daarom moeten we ook kijken naar die relaties tussen die verschillende transities. Soms vullen ze elkaar aan of versterken ze elkaar. Ja. Maar soms werken ze elkaar ook tegen. En als je die relaties uit het oog verliest, kan je dus met de ene transitie, met al je goede bedoelingen, de andere transitie tegenwerken. Wat ook belangrijk is om na te denken over de echte oplossingen. Dus niet visserij versus windenergie of windenergie versus natuur. Maar dat we gaan nadenken over, en natuurlijk hebben we windenergie nodig. Maar wat ik veel mis in het debat is dat we het ouderwetse consuminderen. Dus uiteindelijk zijn al die transities gebaat. En alle milieuproblemen zijn gebaat bij minder consumeren of minder gebruiken. En dat hoor ik nog te weinig. Dus we zijn de hele zee aan het volproppen met allemaal nieuwe energie. En we proberen ook nog plekken te vinden voor bescherming. Terwijl we, en dat moet, maar we moeten ook nadenken over de mate van onze consumptie. Ja. Die dus al die problemen veroorzaakt. En dan heb je dus wellicht uiteindelijk ook minder energieproductie nodig. Als we allemaal wat minder energie gebruiken. De verwarming wat lager zetten. De grote industrie minder energie gebruikt om al die producten te produceren. Ja. Nika, nog even een beetje van de hak op de tak. Maar deze vraag is wel heel belangrijk. Want hier zegt iemand, wil je wel dat mensen weten waar die dolfijnen en dergelijke, ik denk ook op bruinvis en zo, te zien zijn. Want dan gaan ze kijken en dat verstoort natuurlijk. Is dat aan de orde? Op dit moment is dat nog niet. Hebben wij daar geen aanwijzingen voor. We werken in de Oosterschelde ook echt wel samen met de tour operators die mensen op een verantwoorde manier meenemen de Oosterschelde op. En eigenlijk kun je bruinvis in Nederland heel goed vanaf de kant zien. En hoef je niet eens het water op. Dus bij Zierikzee en al die uitkijkpunten langs de Noordzee kun je ze vrij goed zien. En er zijn natuurlijk wel richtlijnen die je moet volgen als je wel met een boot het water op gaat. De motor uit. En mensen niet zelf met een bootje dat het water op gaan. Nee. Vanaf de kant nog het beste. Oké. Dan een vraag. Bij het doodgaan van de walvis zakt het lichaam naar de bodem. 33 ton opgeslagen CO2 zit dan volledig in het skelet opgeslagen. Dat is eigenlijk de vraag. Of wordt een deel weer vrijgemaakt door de afbraak van de zachte delen door reducenten? Ja, het is moeilijk om daar heel exact in te zijn. Er zijn wel onderzoekers die hiermee hebben gerekend. Dr. Joe Roman heeft daar veel onderzoek naar gedaan. En als walvissen echt zakken naar echt de diepe delen van de oceaan, dan is het veilig, zeg maar. Dan is het ook echt voor honderden, duizenden jaren uit ons systeem. Het is natuurlijk anders als ze hier in de Noordzee doodgaan en naar de bodem zakken. Ja, waanzinnig. Hey, en deze vind ik ook wel heel grappig. Want is het algemene kennis onder wetenschappers die bezig zijn met biodiversiteit in de oceanen, dat zo werkt met die walvispoep? Nou, dat vinden wij dus. Dat er veel te weinig bekendheid over is. Onze directeur Frank Sanderink heeft veel gesproken met Noord-Amerikaanse onderzoekers. En daar lijken ze veel verder te zijn. En lijkt dit gewoon ook echt voor mensen, voor het algemene publiek, een bekend gegeven dat walvissen belangrijk zijn voor het klimaat. In Europa blijven we achter en daarom voeren we deze campagne. Nou, ik denk ook dat het best een leuk verhaal is om op feest en partijen te vertellen. Dit is toch walvisse poep van wat dat doet. CO2-reductie, prachtig. Dan nog een vraag. Iemand zegt, het lijkt alsof de oceanen van iedereen zijn en dat niemand echt verantwoordelijk is. Een soort wetteloosheid. Hoe kunnen we dat veranderen? Ja, dat is echt de uitdaging als we het hebben over bescherming op zee. Velen van jullie zullen Seaspiracy hebben gezien. En dan zie je ook dat de visserij op de open zee gewoon echt piraterij is. Bijna criminele dingen die er gebeuren. De internationale samenwerking, dat is wat er moet komen. En daarom zijn die internationale tops ook heel belangrijk om die overheden bij elkaar te brengen. Ja. En die protesten, dus dat is eigenlijk wat jullie allebei zeggen. Je stem laten horen, dat is ook een hele belangrijke. Ja.
als je nu vragen hebt, ook voor Ingrid, dan zet even de naam ervoor. Dat werkt enorm goed, want ik zie ook weer vragen voor Ingrid binnenkomen. De gemeenteraadsverkiezingen komen aan. Hoe kun je biodiversiteit het beste meenemen in de politiek? Vraagt iemand. Hele belangrijke vraag. Eigenlijk is een gemeente of een provincie is eigenlijk de plek waar je ruimte kan maken voor de natuur. Omdat daar heel veel ruimtelijk ordeningsbeleid wordt gemaakt. Dus dat is de plek waar je dat soort dingen kan regelen. Dus die hele fysieke natuurbescherming en plek maken voor de natuur. Niet alleen via formele bescherming, maar ook je gemeente op zo'n manier inrichten dat er ook in wijken of zelfs in industriegebieden ruimte is voor de natuur, zowel planten als dieren. Dus het vergt een hele andere manier van kijken naar de stad. Daar is wel in toenemende mate aandacht voor. Ook zeg maar om klimaatadaptatie, dus ruimte te maken voor wateropslag, voor als er heftige regenbuien zijn of overstromingen. Dat je die gebieden voor klimaatadaptatie ook gebruikt voor biodiversiteit in de stad. Dus er zijn allerlei mogelijkheden om daar aandacht voor te vragen. Maar het is echt nog een start van een bewustzijn. Dat je ook in je steden, in je stedelijk gebied aandacht kan hebben aan biodiversiteit. En de manier waarop onze steden vormgeven. Al is het maar, je hebt ook van die hele leuke campagnes om stoeptegels te halen. Dus iedereen, iedere burger kan bijdragen. Maar uiteindelijk gaat het echt om die ruimtelijke ordeningsvraag. Om letterlijke ruimte te maken. Niet alleen voor mensen, maar ook voor dieren en de natuur. Nou ja, dat is dan een heel mooi moment, want de gemeenteraadsverkiezingen komen er natuurlijk aan. Ja. En ik hoef jullie niet uit te leggen dat de Partij voor de Dieren hier wel al heel erg lang mee bezig is. Dus dat biedt ook weer hoop. Ik wilde ook nog even iets vragen over dat 18e duurzame ontwikkelingsdoel. Want het klinkt eigenlijk toch zo vanzelfsprekend dat die dieren daarbij horen. Hoe reageren mensen op jouw initiatief? Heel positief. Iedereen heeft inderdaad diezelfde reactie van is er geen aandacht voor dieren in duurzame ontwikkelingsvraagstukken? En het antwoord is helaas nee. Toen ik daar zelf achter kwam. Want voor mij zijn aandacht voor dierenwelzijn en dierenrechten en milieu zijn en milieu en natuur zijn onderdeel van hetzelfde debat, voor mij persoonlijk. En ik hou me met allebei die vraagstukken bezig. Ja. Maar toen ik me realiseerde dat in mijn vakgebied milieubeleid gewoon het individuele dier geen aandacht krijgt. Dacht ik, daar moet ik wat aan doen. En ik heb het op deze manier gedaan om inderdaad letterlijk aandacht voor het individuele dier te integreren in het duurzaam ontwikkelingsdebat. De meeste mensen zeggen dus van, goh, is dat nog niet zo? Ja, de meeste precies. Mensen denken ook van, ja, maar er is toch aandacht voor soorten? Maar die aandacht voor soorten is geen aandacht voor de individuele leden van die soorten. En er zijn soms ook trade-offs tussen het welzijn van individuele dieren en bescherming van soorten. Dus als je dat individuele dier niet meeneemt in je belangenafwegingen, dan komt dat individuele dier dus in de problemen. En hoe groot is de kans dat dat nou wordt doorgevoerd? Want ik denk, nou ja, het klinkt heel logisch, het is er niet. Iedereen denkt van, oké. Zet hem ertussen. Ja, dat zou ik ook zeggen. Graag. Maar zo simpel is dat natuurlijk niet. Zo simpel is het niet, omdat ze natuurlijk al zijn vastgesteld. Wat iedereen kan doen is in de verdere... Want gemeentes zijn bezig met de SDGs vorm te geven, provincies. Dus iedereen kan in de implementatie van die duurzame ontwikkelingsdoelen natuurlijk de 18e meenemen. Graag zelfs. Maar ik denk dat dit ook weer zo'n paradigmaverandering is. En dus ik heb met die publicatie geprobeerd om het paradigma van duurzame ontwikkeling te veranderen. Dus het is echt een bijdrage aan het debat. Om dat debat te verbreden naar ook aandacht voor het individuele dier. Dus het is iets van de langere adem, denk ik. Zodat uiteindelijk in de volgende SDGs die er wel zullen komen, vrees ik. Omdat ik denk dat we in 2030 nog niet de SDGs volledig hebben gerealiseerd. Dat er dan wellicht voldoende animo is om ook in de nieuwe doelen wel Maartje een plek te geven. Ja, dat lijkt mij wel. Maartje, inderdaad. Dat is ook een prachtig synoniem natuurlijk. Ja.
Ja, ik zit ondertussen op dat ding te kijken, omdat die vragen maar binnen blijven komen. Nienke, deze is voor jou. Behalve de bevordering van het fytoplankton, zeg ik dat goed? Fytoplankton? Ja. Door de walvis zal deze ook zijn eigen voedselhoeveelheid bevorderen en dus zijn populatie groten. Is dit correct? Ja, dat klopt helemaal. En dat is wel leuk, omdat uit te leggen aan de hand van de wat onderzoekers de krilparadox noemen. In de jaren dat er heel veel walvissen werden gejaagd bij Antarctica en die hele populatie instortte, stortte tegelijkertijd ook de populatie kril in. En dat is dus eigenlijk tegengesteld aan wat je verwacht. Je verwacht dat als walvissen minder kril eten, het kril dan floreert. Maar dat was dus niet het geval. Want het hele ecosysteem stort in als die primaire productiviteit, die fytoplanktongroei, niet meer werkt. En er wordt door vissers ook vaak het argument ingebracht dat walvissen eten onze vis op. Dat blijkt ook echt uit onderzoek niet waar te zijn. Want walvissen hebben juist daar waar walvispopulaties herstellen, waar de aantallen weer toenemen, nemen ook de visbestanden toe. Er is een econoom, Ralph Chami van het Internationaal Monetair Fonds. En hij heeft berekend wat elke walvis waard is. Want inderdaad, sommige beleidsmakers zijn niet gevoelig voor dierbescherming of natuurbescherming. Maar elk dier is ook wat waard als je kijkt naar geld. En elke walvis, omdat die ecotourisme stimuleert, omdat die visserijopbrengsten vergroot en omdat die koolstof, en koolstof heeft ook gewoon een marktwaarde naar de bodem brengt, is elke walvis $2 miljoen waard. Dus echt een enorm bedrag. Dus in die zin levert walvissen beschermen de wereld ook wat op. Dat zouden we veel meer dan hem doodschieten. Precies, dat zouden we eigenlijk keer al die dieren die gedood moeten worden moeten doen en dan de landen verantwoordelijk stellen die dat absoluut, ja, doen. Zeker, ja. Maar dit is wel onderdeel van het economiseren van het milieubeleid. Ja. En als je maar meepraat met de mensen die geld belangrijker vinden dan natuurbescherming, dan heb je dus maar een klein gedeelte van de discussie die je nodig hebt om die waardeverandering teweeg te brengen. Dus ja, je kan bijdragen aan het debat door die economische waarde van dieren te berekenen. Maar pas op met alleen maar die argumenten te gebruiken van die nuttigheid van dieren en natuur voor de mens. Want daarmee bereik je dus niet die fundamentele waardeverandering, die andere manier van kijken naar mens, dier en mens, natuur. Ja, ga je voorbij de intrinsieke. Precies. Precies. Maar je bereikt wel het dier. Misschien net een ander publiek. Want nou, je schudt even wakker, denk ik. Ja. Ja, maar ook de beleidsmakers. Misschien zijn ze gewoon meer gevoelig voor geld dan voor dierenwelzijn en natuur. Ja, en daar moeten we nou net vanaf. Nienke, nog een vraag aan jou. Eens met veel meer beschermde gebieden die nodig zijn, er is daarbij niet het risico dat er wordt gevist op de rand van beschermde gebieden, zodat bescherming van beschermde gebieden alsnog doorkruist wordt. Ja, en dat is wat het geval is op dit moment in Europa. Het is zelfs nog erger. Er is net een studie gepubliceerd waarin ze hebben gekeken naar visserijdruk in beschermde gebieden. En er blijkt dus in beschermde gebieden op zee in Europa, en daar valt de Noordzee onder, meer gevist te worden dan buiten de beschermde gebieden. Dus die beschermde gebieden zijn eigenlijk alleen maar op papier beschermde gebieden. Nou, en wat we nodig hebben zijn gewoon echt beschermde gebieden waar echt de mens buiten blijft. Ja, en heel wat meer dan 3%. Ja. Ingrid, vraag voor jou. Is het concreet te maken waardoor 1 miljoen soorten bedreigd worden? Welke factoren vormen de grootste bedreiging? Mag je dat gewoon de mens noemen? Dat is de korte samenvatting. Van? Ja, dat is de korte samenvatting. Het zijn allemaal menselijke bedreigingen. Dat is verschillend voor soorten op land en marine soorten. En het is ook natuurlijk verschillend per plek op de wereld. Plek op de wereld en verschillende bedreigingen. Dus je hebt eigenlijk verschillende belangrijke
groepen bedreigingen. Op land is verandering van landgebruik, lees ontbossing om ruimte te maken voor landbouw, de belangrijkste oorzaak. Op zee is het inderdaad overbevissing. En dan heb je nog een aantal andere grote bedreigingen. Invasieve soorten die een bedreiging zijn voor inheemse soorten. Ik plaats er wel een kanttekening bij, want het zijn wij die vinden dat een soort invasief is of niet. Daar kan die invasieve soort ook niks aan doen dat die invasief wordt genoemd. En veel niet-inheemse soorten zijn helemaal niet een bedreiging voor de lokale soorten. Dus daar moet je echt mee oppassen met dat debat over invasieve soorten. En dan natuurlijk klimaatverandering die in toenemende mate een belangrijke bedreiging is. En dan heb je nog vervuiling. Dat zijn eigenlijk de 5 grootste soorten oorzaken. Dat zijn eigenlijk die direct drivers waar ik het had over had in mijn presentatie. Maar die worden allemaal veroorzaakt door hoe wij onze maatschappij inrichten. En de waarden die ten grondslag liggen aan onze maatschappij. Dus dat zijn de fysieke bedreigingen allemaal door ons veroorzaakt. En wat zeg je nou tegen mensen? Ik hoorde dat laatst, dat iemand zei van, nou ja, door de jaren heen zijn er altijd dieren uitgestorven en planten uitgestorven. Nou ja, zo werkt het gewoon. Punt. Hoe reageer je daarop? Ja, de snelheid waarmee soorten worden bedreigd is dus toegenomen. We zijn in de geschiedenis van de mensheid nog nooit zoveel soorten bedreigd als nu. Dus je ziet daar echt een toename in. Dus het gaat sneller en het zijn meer soorten. Ja, en het is wat anders dan inderdaad natuurlijke uitsterving. Natuurlijk is er in de natuur ook, vindt er ook uitsterving van soorten plaats. Maar wat we nu aan het doen zijn, is niet een natuurlijke vorm van uitsterven, maar echt door de mens veroorzaakte massale uitsterving die nog niet heeft plaatsgevonden. Hè. Begrijp me goed, we kunnen nog steeds die 1 miljoen soorten behouden voor deze planeet, voor zichzelf. Maar dan moeten we dus wel echt onze samenleving gaan verduurzamen. Dus dat is één antwoord. Het andere antwoord is van, ja, is het nou erg? Is het nou erg? Voor die soort is het behoorlijk erg. Uitsterven, het werkwoord zegt het al, heeft met sterven te maken. Dus voor die individuele dieren die die soorten vertegenwoordigen, is het geen prettig proces. Dus het is maar net vanuit welke hoek of vanuit welk perspectief je kijkt naar of het erg is of niet. Dus, en ook vanuit welke waardesysteem je die vraag beantwoordt. Als je kijkt puur naar de natuur als nuttig voor de mens, omdat het onderdeel is van onze voedselproductie. Ja, we kunnen helemaal niet zonder natuur voor onze voedselproductie. Omdat we schoon drinkwater nodig hebben, wat ook uit de natuur komt, et cetera, et cetera. Dus je kan vanuit een instrumenteel perspectief kan je die vraag beantwoorden. Van, nou, dan is het al erg. Dan kan je misschien zonder een paar soorten die niet direct instrumenteel zijn voor de mens, maar uiteindelijk zitten die ecosystemen zo ingewikkeld in elkaar. Nienken kan dat veel beter uitleggen dan ik, dat je eigenlijk geen soorten kan missen. Maar als je vanuit een intrinsieke waarde perspectief die vraag beantwoordt, dan is het altijd erg. Want elke dier en elk plant heeft recht om er te zijn. Ja. Nienke, wil jij nog een aanvulling daarop geven? Ja, ik ben het helemaal met je eens. Dat zie je juist bij marine ecosystemen. En ze zeggen het vaak, het is een voedselketen. Maar eigenlijk is het echt gewoon een web. Ja. Waarbij alle soorten een rol vervullen. En dat kan als een kaartenhuis in elkaar vallen als je soorten mist. Ja. Ik zei al van de hak op de tak, want hier gaat een vraag. Ik moet even kijken waar dat nou van toepassing is. Maar nou begrijp ik het. Jij had het over nieuwe manieren om te zorgen dat die botsingen er niet zijn. Ik denk dat het hierover gaat. Hoe weten Chileense innovators, de boeien die de geluiden van walvissen oppikken en dit via satellieten naar schepen verzenden, dat de desbetreffende schepen geen walvisjagers aan boord hebben? Nou, in dat gebied wordt gelukkig niet de walvissen gejaagd. Dus dat probleem is er niet. Ja, die hydrofoons zijn gewoon heel goed ingesteld. Die kunnen vrij nauwkeurig met GPS-posities aangeven
aan de schepen waar de walvissen zich bevinden. En de kapiteins, we varen zelf mee op schepen om bruinvissen te bekijken. En er is geen kapitein op wereld die gelukkig wordt van een dode walvis op zijn, tegen zijn schip aan. Dus ook die kapiteins die willen daaraan meewerken. En het is gewoon heel simpel. Je gaat gewoon langzamer varen. En langzamer varen van de scheepvaart overal ter wereld, dat zou echt een enorme wind zijn. Want je hebt niet meer die botsingen. En botsingen met schepen is echt een onderschat probleem. Omdat schepen het vaak niet merken als ze tegen een walvis aanklappen. Wat echt maar een heel klein gedeelte wordt opgemerkt. Maar als we langzamer gaan varen, is er ook het probleem van herrie onder water wordt echt gereduceerd. Is echt heel effectief. En ook de CO2-uitstoot van de schepen reduceer je als je langzamer vaart. Ja. Dus we hadden het net over consumentengedrag, maar het is eigenlijk gewoon helemaal niet nodig dat we dingen snel uit China hebben. En dat kan best wel wat langer duren. Of je produceert het hier ergens. Dat is nog beter. Ja. En ik denk dat als het gaat over de jacht, dat het misschien ook zo is dat mensen denken dat het illegaal is, maar die jacht op die walvis, dat is natuurlijk met goedkeuring van bepaalde regeringen. Dus daar staat ook groot op die schepen dat het een walvisjager is en dat het dan voor zogenaamd wetenschappelijk onderzoek is, wat natuurlijk onzin is. En dan is misschien het voorbeeld van IJsland wel heel mooi, want in IJsland is de afgelopen tientallen jaren het walvistoerisme met Will Watson is enorm snel gegroeid. En dat geeft de mensen daar zoveel inkomsten dat walvisjacht steeds minder belangrijk is. In de afgelopen 3 jaar zijn ze vanuit IJsland niet eens meer uitgevaren om walvissen te jagen. Ja, dat is een prachtig voorbeeld, want dat heb ik ook op de Azoren gezien. Daar is dat precies hetzelfde. Maar er komt meteen een vraag over binnen. Wat voor een invloed heeft ecotourisme, zoals bijvoorbeeld whale watching, op de marine biodiversiteit? Ja. Die zorg snap ik wel. Ja. Die deel ik ook. In de eerste plaats is het gewoon heel belangrijk dat whale watch toerisme er is. Want ze hebben zelf zo'n enorm belang bij soortenrijkdom, bij talrijke aanwezigheid. Dus de hele industrie wil ook dat walvisachtigen beschermd worden. Er zijn inderdaad zorgen over het gedrag van dieren. Ik heb net nog een podcast geluisterd en het is echt op best grote afstand dat walvissen menselijke aanwezigheid al opmerken. Op 300 meter dan passen ze hun gedrag al aan. Dus het is belangrijk dat de touroperators zich houden aan de richtlijnen die er zijn vastgesteld en misschien nog wel voorzichtiger zijn. Er zijn zeezoogdierenonderzoekers die op dit moment pleiten voor het sluiten van 1/3 van de whale watch tijd. Dus op een dag dat 1/3 gewoon echt helemaal vrij is van whale watchen. En ook 1/3 van het gebied. Dat de whale watch toerisme niet in dat stukje van het gebied mag komen. En dat lijkt me een hele goede stap. Ook omdat je dan beter kunt onderzoeken hoe het in dat beschermde gebied of in dat beschermde tijdslot gaat ten opzichte van de rest. Ja. Creëer meer rust. Ga ik toch weer een opmerking maken. Want wij zijn nu ook natuurbescherming aan het vereconomiseren. Dus we zijn een argument aan het voeren voor ecotourisme om inkomsten te genereren van walvissen, zodat we ze beschermen. Waarom zouden we ze niet beschermen als ze geen inkomsten hebben? Dus vinden we het, dat is die discussie over prioriteiten of gebaseerd op economische argumenten. Dus zo, we zijn zo gewend aan dat economisch argument dat we bijna vergeten om eventjes een stap terug te nemen om te zeggen van ja, maar we hoeven toch helemaal geen inkomsten te hebben om dingen te beschermen. Niet alles hoeft een economische waarde te hebben. Intrinsieke waarde, daar hebben we het dan over. Wil ik nog één punt maken, als ik mag. Ja, ik denk dat in het verlengde hiervan, denk ik dat dat we in ons milieu-natuurbeleid veel te veel verantwoordelijkheid hebben gelegd bij de individuele consument. Dus wij moeten, als we boodschappen gaan doen, bijna een studie doen van wat we willen kopen en wat niet. Wat we willen consumeren en wat niet. En hoe we dat consumeren en hoeveel we ervan consumeren. Terwijl die verantwoordelijkheid helemaal niet bij de individuele consument thuis hoort.
als we die transformatie naar een duurzame samenleving doormaken, en ik hoop dat we dat snel doen, dan ligt die verantwoordelijkheid helemaal niet bij jou en mij, maar dan ligt die bij overheden en bedrijfsleven en die besluiten hoe onze economie is vormgegeven. En die zullen ervoor zorgen, en het klinkt wat utopisch, maar dat is wel waar we heen moeten, dat wij als individuele consument ervan uit kunnen gaan dat alles wat wij aangeboden krijgen per definitie duurzaam, diervriendelijk en rechtvaardig is. Wij moeten ons niet gek laten maken als maar is consument. Dat dan ook een beetje bijvoorbeeld de vervuiler betaald? Of ben ik dan weer tekort door de bocht? Als ik zeg de BTW op vlees, dat dat dan heel normaal zou zijn, is dat dan ook een soort oplossing waar jij aan denkt? Ik vind een BTW op vlees het verkeerde voorbeeld. Want ik denk dat wij dat ons voedselpatroon erover... ik ben altijd een optimist. Dus, maar, laten we zeggen dat ons voedselpatroon er over 10 jaar... volstrekt anders uitziet als nu. Ik denk dat we geen vlees meer eten. En dat is mijn hoop, want dat is helemaal niet nodig. Maar inderdaad, in die fase van transformatie zullen inderdaad prijsprikkels gaan helpen als onderdeel van die maatregelen om die transformatie te versnellen en te helpen bewerkstelligen. Ja. Dus natuurlijk hebben we marktmechanismen nodig op weg naar die in essentie duurzame samenleving en economie. Maar daarna zijn sommige producten niet meer verkrijgbaar. Ja. Nou, dat lijkt me een hele zinnige. Ik sluit me daar geheel en al bij aan. Maar even nog ook iets positiefs. Zijn er landen, tenminste ik hoop dat er iets positiefs uitkomt. Dit was positief, toch? Ja, dit was positief. Maar zijn er landen die het wel goed doen voor biodiversiteit? Of is er nog helemaal geen goed voorbeeld te verzinnen? Ik vind het lastig om dat op landenniveau te doen. Want je hebt een land is geen homogene gezelschap, of samenleving. Dus ik zou durven zeggen dat je in elk land positieve voorbeelden hebt. Kwam de optimist weer. Je ziet wel dat landen in die internationale onderhandelingen wel voortrekkersrollen spelen. Costa Rica is een goed voorbeeld. Op het gebied van bosbescherming en natuurbescherming. Dus, maar ik wil eigenlijk geen landen een prijs geven voor hun rol in de internationale onderhandelingen of een voorbeeldfunctie in hun natuurbeleid aan zich. Je ziet wel een hele spannende ontwikkeling dat landen voorlopen in die transformatie. Om ook na te denken over, dus breder dan biodiversiteit. Wat is nou het doel van onze samenleving als land? Is dat doel economische groei? Of is dat doel een brede welvaart? En daar lopen sommige landen echt op vooruit. Nieuw-Zeeland bijvoorbeeld. Er is een coalitie van landen. Ik doe het even uit mijn hoofd. Ik geloof Schotland ook. Er is een klein aantal landen die bezig zijn met het nadenken over het anders evalueren van hoe goed het gaat met hun land. In plaats van een bruto nationaal product. En die landen denken dus in termen van brede welvaart. Het welzijn dus niet alleen van mensen, maar ook van dieren en milieu aspecten zijn erin meegenomen. En dat zijn de processen, dat zijn de echte voorlopers. Want die zijn dus niet alleen aan het kijken naar natuurbeleid. En nogmaals, dat is hard nodig. Maar met een natuurbeleid alleen komen we er niet. We moeten ook naar die fundamentele maatschappelijke verandering. En dat doe je dus echt om anders na te denken over wat voor doelen je als samenleving stelt. En wat voor rol een economie daarin heeft. Nou, ik heb als laatste vraag, en dat vind ik eigenlijk wel heel leuk, want je kwam binnen van, kunnen jullie nog wel positief naar de toekomst kijken? Nou, jij gaf al aan dat je eigenlijk heel positief bent. Je zegt, ik ben een optimist. Nienke? Ja, er zijn natuurlijk ook in de seizoendierenwetenschap wel allemaal goed nieuws te melden. Soorten die het heel goed doen, die goed herstellen, die weer terugkomen. Dus ja, dat is zeker wel hoopvol. Nou, gelukkig. Dan denk ik dat dit een heel mooi moment is om af te sluiten. En ik wil jullie heel hartelijk bedanken, Nienke Ootinga, Ingrid Visseren, dat jullie hier waren vanavond. En wij zijn natuurlijk bij de Partij voor de Dieren al heel erg lang bezig met biodiversiteit. En ik hoop dat jullie vandaag weer inspiratie hebben opgedaan om misschien wel meer verhalen te vertellen bij, ik noem het maar, de feesten en partijen waar jullie komen. Terwijl dat op dit moment misschien niet helemaal de juiste duiding is, hè, met corona en alle maatregelen. Maar dat je het verhaal verder gaat vertellen. En prachtig dat jij ook zegt van, straks kunnen we onze stem weer laten horen. En ook op lokaal niveau is dat ontzettend belangrijk. Dus ik wil jullie bedanken en een hele fijne avond wensen.